the door. Ga lekker zitten. Ja. De bedoeling is dat je binnen de pionnen blijft en 40 km per uur rijdt. En daarna krijg je andere instructies. Oké. Okay. Ja? Succes. Stanley, de grote grappenmaker, neemt het verkeer totaal niet serieus en ziet autorijden als een spelletje. Ik ga laten zien dat ik de beste chauffeur van Nederland ben. We zullen wel zien. Ja, maar zo vermaak ik mij, zeg maar, in de auto. Ja, eigenlijk heel asociaal, maar dat kan mij niet schelen. Ik is gelukkig nog netjes richting aan ook. Doet dat goed, hè? Vergunninghouder. Geen vergunning, heeft hij niet, hè? Ik denk dat ik hem ga raken, man. Nou, hij parkeert hem tot nu toe nog netjes. Laat hem hier. Dat fucking... Maar fucking brak, man. Nou, inparkeren ben ik altijd heel makkelijk in eigenlijk. Ik bedoel, van als sta ik schuin of met één wiel op de stoep, het interesseert mij eigenlijk helemaal niet. Het was een straf van me, dat is goed. Hoe is het? Nou, ik dacht eerst, ik pleur hem daar neer. Je pleurt hem daar neer, ja. Dat kan niet. Zag ik hier ineens. Er staat een bord verboden neer te pleuren. Ja, ja. Wie vonden jullie maakte deze week toch wel echt vorderingen en zou in aanmerking kunnen komen om zijn rijbewijs weer eens terug te krijgen? Ik zeg... Stanley. Ja, ben ik het mee eens. Doe ik ermee. Nou, nee. Ik ben er niet overtuigd dat hij zich beter gaat gedragen in het verkeer. Dus voor maar wie moet er voor jou dan wel uit? Nou ja, de minst slechtste, ja. Dan nu het grote moment. Daar staan we dan, net het juryberaad gehad. Jack, jij was het niet helemaal eens met de jury? Nee, zeker niet. Want die proef is gewoon in mijn open, was die goed gegaan. En dan krijg je er later gewoon op je klote van, ja, dat is niet goed. Ja, vraag het dan gewoon niet. Stanley, een van de mensen die ze goed vonden deze week, was jij. Ik vind wel dat het goed is gegaan, maar aan de andere kant weet ik het niet zeker. Wie denk jij dat de jury een van de slechtste vond? Ik denk Jacques. Monique, volgens de jury was jij ook een van de minderen. Ja, dat begrijp ik wel. Waarom? Ja, het zit er nog niet. Ik heb nog niet echt de controle over de auto, zeg maar. Ja. Oké, dan het grote moment. Degene die deze week naar huis gaat, is al thuis. Jullie zouden hier eigenlijk met 7 staan, maar Jean heeft helaas door medische redenen moeten opgeven en de strijd moeten staken. Dat betekent dat jullie alle 6 nog in de race zijn om de allerslechtste chauffeur van Nederland te worden. En jullie hebben een week om te bewijzen dat dat niet zo is. Succes. Wij wensen Jean veel beterschap. Danken u voor het kijken. Rij veilig en tot volgende week. Volgende week.